We hebben gesproken met mensen die het goed armen hebben, maar vooral we hebben gesproken met wat er gedaan wordt. En mensen die zelf in actie zijn gekomen om het beter te maken in hun wijk. Dat was ontzettend leuk. Dus hoe kan nou Nederland, Aruba of Curaçao of Sint Maarten ondersteunen om armoede te bestrijden? Nou, dat vervolg kwam vandaag. We hebben gesproken onder meer met Glenn Today en een wetenschapper van het Bureau voor Statistiek. Om hoe meet je nou armoede, hoe krijg je nou inzicht en vooral wat kan je daar praktisch aan doen? Hoe heeft Nederland dat gedaan? Welke voorstellen zijn er nu om dat bij de best nog beter te maken? En er kwamen ook allerlei vragen. Hoe kunnen we dat voor Aruba doen, voor Sint Maarten, voor Curaçao? Wat moeten we doen om echt concrete maatregelen te zien, zodat mensen uit die armoede kunnen komen? Of het nou kostenverlaging is, of verhogen van het minimumloon, of andere oplossingen. Dat was heel praktisch. En dat helpt natuurlijk, want daarvoor zitten we hier bij elkaar bij het IPCO, om het beter te maken voor onze mensen. En wat mij betreft dus vooral om armoede te bestrijden. In de thema zouden we maar zeggen van criminaliteit en ondermijnen te bestrijden op de eilanden. Is er ook misschien nog meer ruimte om nauwelijks verbanden te kunnen, voor een samenwerking te kunnen streven? Vast. Op zichzelf is de justitiële samenwerking in Nederland goed. In Nederland, in het Koninkrijk, is goed. Dat is een van de voorbeelden waar het Koninkrijk eigenlijk best wel goed loopt. De cijfers zijn ook goed. Ik heb laatst de cijfers bijvoorbeeld van Curaçao gezien. En dan zie je de criminaliteit ook echt dalen. Maar kan altijd beter. Ik zou zeggen, mijn urgentie zit hem veel meer bij armoedebestrijding, waarmee je overigens ook weer criminaliteit bestrijdt, dan bij nog veel meer inzet op criminaliteitsbestrijding. Waar hebben we nou surplus, zou we maar zeggen? Kan deze publieke middelen nog beter kunnen gebruikt worden om deze taak te kunnen voldaan, zoals armoedebestrijding? Ja, Aruba is een autonoom land. En dat surplus, dat is aan Aruba om het aan uit te geven. Maar goed, als u dan toch een advies wil. Mijn advies is, je moet zorgen dat als het beter gaat met het land, met iedereen beter gaat. Ook met de mensen die het arm hebben. Omdat dat niet alleen die arme mensen helpt, maar de hele samenleving helpt. Zo hoort dat. Ook als je veel hebt, leef je liever in een samenleving waar iedereen kan mee profiteren, dan dat je als egoïst het alleen maar voor jezelf houdt. Financieel toezicht, zouden we maar zeggen, in een concept van een Rijkswet, financieel toezicht, de RAFT. Geeft dit betere beeldvorming om dit te kunnen lukken? Nou ja, dat financieel toezicht is een ander verhaal. Ook zonder, althans met het financiële toezicht zoals dat nu is, gaat Aruba in de groene cijfers. Discussie tussen Nederland en Aruba, of er nou een Rijkswet moet komen of niet, laat ik tussen de Nederlandse regering en Aruba. Van mij betreft hoeft die Rijkswet er niet te komen, maar ik zit niet in de Nederlandse regering, helaas. De verhoudingen nu tussen Aruba en Nederland, zullen we maar even voorstellen, ook met andere eilanden die autonoom zijn in het Koninkrijk. Zullen we misschien nog verandering zien in deze? Want men is een beetje bang dat er nu een rechtskabinet aan het vormen is in Nederland. En hoe de koninklijke relaties zullen misschien een soort verandering inzien in de banden. Ja, dat zou goed kunnen. Wat we tot nu toe hebben gezien van het kabinet wat gaat komen is niet zoveel. Dat is één zinnetje. Dat het belangrijk wordt gevonden, ja, wat dat zegt, geen idee. Dus het zal heel erg afhangen van welke bewindspersoon er is, hoeveel geld Nederland wil besteden. Ja, en eigenlijk wat de grondhouding van het kabinet gaat worden, gaan we dat koninkrijk als knellend zien en die eilanden als vervelend, zoals de PVV zich eerder heeft uitgelaten, dan worden het echt slechte jaren. Maar op het moment dat inzicht is gekomen dat we dat koninkrijk gewoon het beste van moeten maken. En dat we bovendien ook iets moeten doen aan armoedebestrijding. Ook wat mij betreft in Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dan wordt het een stuk beter.